Hi guys, today I'm gonna show you my lunch. So yeah. So I'm gonna write quick. So I'm gonna show my lunch today. Oh yeah. So that's my packing. I'm gonna take this so I can take all the rockets. Yeah, rockets. Three of the rockets. Bye. Is that a lot? What is it called? I'm not gonna eat it. There's chops. The summer chops, the cheese one. And this ice cream is fried in the ice. Gotta get them. Gotta get them. And now, fresh. Driver. Hij wordt afgespoeld. De driver is afgewezen, jalla. En zet mij de driver en jalla. En de driver is zo wachten. Beter zeggen ik erg dan zo dit. Dus ik ga bakken ook weer. Dus ik ga aan je bakken gezet. Maar die bak doen. Oh ja. En de driver is toch. Dus mijn bak. De driver. En de ice cream in zit. En dan ga ik mijn ice cream Oké, gaan ijs als een groot ijs mijn ijs in gaan tonen. Mijn chops als u een naam kookt te schrijven. Van mijn brood. Dat is het. En I'm gonna show my back.